Zeeland moet 2 miljard krijgen als de kazerne er niet komt. Het is woensdag 29 januari. Dit is Zeeland Nu. Geen sigaren uit eigen doos, zegt D66. Beloning zorgt voor nieuwe tips Westdorpenzaak. En met demente ouderen terug in de tijd. Dag dames en heren. Zeeland moet 2 miljard euro aan compensatie eisen van het Rijk als de marinierskazerne niet naar Vlissingen komt. Dat zegt D66-fractievoorzitter Ton Veraert in Provinciale Staten. 2 miljard is een enorm bedrag, maar volgens Veraert een realistische schadevergoeding als onze provincie de kazerne misloopt. Zeeland stelt dat mariniers en hun gezinnen in Zeeland goed zijn voor 28 miljoen euro per jaar, als ze hier wonen, werken en recreëren. Ton Veraert gaat ervan uit dat de marinierskazerne in Zeeland minstens 40 jaar open zou blijven. Als de kazerne dus niet komt, is dat al snel 1,1 miljard euro aan gemiste inkomsten. Tel daar dan de inflatie bij op, de vertraging van de afgelopen jaren en de enorme investeringen die Zeeland al deed voor het terrein. En je komt in totaal uit op zo'n 2 miljard euro. We hebben het over 2000 mariniers. Dat is eigenlijk vergelijkbaar met de komst van Dow Chemical begin jaren 60 naar Terneuzen. Als je nu kijkt, laten we zeggen 50 jaar, 60 jaar verder, wat dat heeft betekend voor de economie van de regio, dan praat je echt over gigantische effecten. En dan ben ik niet bang om het te hebben over miljarden. Ik praat erover verder met Ariane Laforte op het Abdijplein. Ja, Ariane, 2 miljard euro, dat klinkt eerlijk gezegd niet echt realistisch. Ja, maar je moet je bedenken dat bijvoorbeeld de noordelijke provincies destijds 2,5 miljard euro aan compensatieprojecten kregen toen de Zuiderzee-spoorlijn niet doorging. En een bedrag van minstens 1 miljard voor Zeeland als de kazerne niet komt, dat heb ik toch al de afgelopen week behoorlijk vaak horen vertellen door Zeeuwse bestuurders. Die trouwens ook vanmiddag weer zeiden, luister eens, we willen geen compensatie, we willen realisatie van die kazerne. En ze benadrukken ook vanmiddag weer, het is nog geen gelopen race dat die kazerne niet komt naar Zeeland. Het zou op dit moment heel spannend zijn in het kabinet. Ja, maar als er dan toch gecompenseerd zou moeten worden, gelooft Veraert dan echt dat Den Haag met zo'n groot bedrag over de brug komt? Ja, hij is daar toch hoopvol over. Hij zegt ook dat zijn Haagse fractie van D66 ja, toch dit bedrag ook serieus neemt. D66 is ook een regeringspartij, dus heeft een sterke positie op dit moment in Den Haag. Veraert benadrukt trouwens dat als het op compensatie aankomt, dat Zeeland geen genoegen moet nemen met een kleine vergoeding. D66 is bang dat het Rijk straks Zeeland als compensatie voor de kazerne projecten gaat toeschuiven die eigenlijk toch al in de pijplijn zaten. Een sigaar uit eigen doos dus. Als het gaat over, ik noem maar even wat, een goede spoorlijn, een goede spoorverbinding tussen Gent en Terneuzen en wat de Nederlandse nationale overheid daarin zou kunnen bijdragen, dat is heel belangrijk, maar ja, die moesten we toch al hebben. Dus dat gaan we niet hierin meetellen. En dat geldt natuurlijk ook bijvoorbeeld voor het overnemen van de kerncentrale door het Rijk. Dat kunnen we meenemen in deze hele situatie. Maar ja, het moet toch een keer. Dat is ook voor een groot gedeelte, is dat niet zozeer een compensatie. Ja, en wat ziet D66 dan wel als compensatie? Nou, er ligt een lijstje. Ja, in ieder geval, wat we natuurlijk ook over hebben, die waterstoffabriek. Die peperdure fabriek die Zeeland graag wil hebben. We willen ook een beter goederenspoor, niet alleen naar Gent, maar ook naar Antwerpen. En, daar is hij weer, een tolvrije Westerschelde-tunnel. Ariane, dankjewel. Deze man gaat de uitdaging aan. Hij wordt voorlopig burgemeester in Capelle. Fons Naterop, 63 jaar oud. Hiervoor was hij burgemeester in Boxtel en Aalburg. Capelle zoekt al sinds 2017 naar een nieuwe burgemeester. 2 sollicitatierondes en 40 kandidaten later is de gemeente nog geen steek verder. Pas over een jaar gaat er verder gezocht worden naar een echte burgemeester en geen waarnemer. De politie kan aan de slag met 38 nieuwe tips over de vermoorde vrouw in Westdorpen. De tips kwamen binnen na de uitzending van Opsporing Verzocht, waarin, ook in het Frans, bekend werd gemaakt dat er een beloning van 15.000 euro is voor degene met de gouden tip. Na 7 maanden is nog altijd niet duidelijk wie de vrouw is die dood werd gevonden vlakbij de Belgische grens.
Tientallen handtekeningen zijn vanochtend gezet bij basisschool De Magdalon in Veren. Ouders ondertekenden een petitie voor extra investeringen in het onderwijs. Kinderen maakten een letterlijke handtekening. Omdat de leraren die moeten soms te veel werk doen omdat ze maar in hun eentje zijn. En wat moet er gebeuren om het beter te maken voor de leraren? Gewoon meer mensen leraar worden, gewoon meer opleidingen doen en leraar worden. En wat wil jij zelf worden? Geen leraar. De tekeningen worden morgen aangeboden aan de onderwijsminister. Morgen en vrijdag staakt de helft van de Zeeuwse basisscholen. Een modeshow in Terneuzen. Op een bijzondere locatie, een kerk. Maar nog meer bijzonder is de kleding, want die is tweedehands van het Leger des Heils. In andere grote winkels zijn ook modeshows, dus waarom niet voor de winkel van Leger des Heils? Het is open huis, de koffie staat klaar en ik vind dat heel gezellig. Ze zijn gastvrij, ze maken een praatje met je, ze hebben een luisteroor. En dat is zo heel belangrijk in deze maatschappij. Als ik zo zie hoeveel de mensen erop afkomen, dan als het aan mij ligt gaan we dit meer herhalen. Noord-Beveland verloot topografische kaarten. Ze hebben jarenlang in het gemeentehuis gehangen, maar worden nu vervangen door nieuwe. Maar ze hebben hun nut bewezen. Ik gebruik hem elke werkdag. En we hebben pas een nieuwe burgemeester. Dat hangt er ook bij de burgemeester een op de kamer. Dus als ik dan iets uitleg over ruimtelijke ordening, ga ik bij die kaart staan en leg ik netjes uit welke ontwikkeling waar is. Het is een zware kaart, mevrouw. U heeft er 5, hè? 5, ja. En die worden dus alle 5 verloot. En daar hoeft u niets voor te doen, behalve een mailtje sturen naar de gemeente. U had hem toch ook gewoon naar de stort kunnen brengen? Nee, dat is zonde. Zo'n prachtige kaart van ons mooie eiland, die gaan wij niet naar de stort brengen. Het is woensdag en dan is het al jaren vaste prik in Domburg. Er trekt een bonte stoet bejaarden door het dorp in rolstoel. Het aantal ouderen en vrijwilligers neemt steeds verder toe. Dit is vrijwel wekelijks het beeld in Domburg. Bewoners van zorgcentrum Simnia gaan in optocht de Hort op. En naar dit moment wordt uitgekeken. Lekker frisse lucht en ik ben het zo gewend om altijd nog buiten te zijn. En nou ja, nu zit ik natuurlijk hele dagen binnen. En ik vind het heerlijk dat mijn vrouw met me wil lopen. Nou, plezierig. Het is alleen een beetje koud op het ogenblik. Hier wordt buitenlucht opgesnoven, vitamine D aangemaakt, gelachen en vooral bijgekletst. Over de kleinkinderen, de kinderen, over de mooie tuinen. Wat dan we onderweg zien met bloemetjes. Zoveel wandelvrijwilligers als hier is voor menig zorginstelling iets om jaloers op te zijn. En ze worden dan ook gekoesterd. Als al deze vrijwilligers op de woensdagochtend hier niet zouden komen, dan zouden wij deze wandelingen niet kunnen maken. De mensen zouden dan veel te veel binnen zitten. En ondanks de kou, regen, nou regen gaan we niet lopen, dan gaan we altijd op pad om een rondje te doen. En de vrijwilligers zelf, die genieten net zo van dit wekelijkse uitstapje. Ja, die doet de mensen er plezier mee. En als je de mensen er plezier doet, dan word je zelf ook vrolijk. Hè? Het buiten zijn en de gezelligheid met de bewoners en de vrijwilligers. En wat betekent het voor u? Afleiding. Ik ben sinds kort alleen. Mijn man is vorig jaar overleden. En ik werk in de zorg nu ook, maar dat niet hier. En dit is dan mijn vrijwilligerswerk. Dus ja, het is heel fijn met die mensen. Voor hun, maar voor mij ook. Je hebt een hele nuttige bezigheid. Adrie en ik zijn 2 handen op 1 buik. Adrie wil alleen maar met mij wandelen. Is dat zo? Ja, maar als ik heel moe ben, dan wil Adrie me ook duwen, hoor. Zo is het dan ook weer. Ja. Een nieuwe zorgbehandeling voor mensen met onder meer dementie slaat goed aan in Sint-Annaland. Bij Schutse Zorg gaan ze met de ouderen terug naar de eerste 30 levensjaren, dus terug naar het werk of de hobby van vroeger.
De Tolse instelling is een van de eerste in Nederland die een certificaat heeft gekregen voor deze zogenoemde Beum-methode. We eten vanavond puree. Nee, het is zo'n mooi schild en dan wordt het door pre gestampt. Dat klopt niet. Nee, hè? Dat kunnen ze ook heel laat, hoor. Zullen we dat maar doen? Meegaan in de belevingswereld van de ouderen. Terug naar hun eerste 30 levensjaren. Waren ze vroeger huisvrouw, laat ze aardappelen schillen. Waren ze vroeger moeder, laat ze met de kinderwagen en pop lopen. Bewegen, niet stilzitten en elke oudere echt als een individu behandelen. Medewerkers van Schutse Zorg in Sint-Anneland werken volgens de Beum-zorgmethodiek. En dat was en is wennen. De eerste reactie was natuurlijk van, moeten we weer wat nieuws? Dat is meestal als je iets opgelegd krijgt. Maar na de informatie overbrengen met wat voor doel we hebben, dat we eigenlijk niet willen veranderen, maar verbeteren. En de inhoud van de Beum-methodiek onder de aandacht bracht, zijn ze eigenlijk diegenen die geschoold zijn sowieso erg positief geworden. En aan de slag gegaan. En daardoor zijn er ook steeds meer andere disciplines in de Schutse ermee aan de slag gegaan. Dus het wordt heel breed gedragen nu. Bij de Beum-methodiek gaat het om het welzijn. Mensen moeten zich thuis voelen. We proberen onze medewerkers mee te geven dat ze eigenlijk zorg moeten geven met de handen op de rug. We zijn natuurlijk allemaal gewend om heel veel handelingen uit te voeren. In de dagelijkse zorg, wassen, aankleden, eten verzorgen, verpleegtechnische handelingen doen. Maar wij zeggen juist van, nou proberen we dat. Moet wel gebeuren, maar laten we dat op de achtergrond zetten. En laten we de welzijn en het geluk en de veilig gevoel en de vertrouwelijke omgeving en thuisgevoel creëren door middel van extra aandacht aan het individu. Bewoners spreken vol lof. Ik voel me prima. Ik heb hier mijn eigen kamer. En ik ben niet dag en nacht, zou je maar zeggen. U bent net wel even aan het werk gezet, hè? Wat vindt u daarvan? Maar dat doen we gewoon, dat doen we allemaal. Dat is heel gewoon. Van elke persoon wordt de eerste 30 jaar uitgezocht en opgeschreven. De medewerkers pikken eruit waar de oudere vroeger gelukkig van werd. Zo was één cliënt vroeger schipper. De man was rusteloos en zoekende totdat er een boot voor hem klaar stond. Dat gaat toch, hè? En dat is natuurlijk het punt. Als je dat doet, dan moet je zorgen dat het glas blijft. Dat het geen putten maakt. Dat je het er glad trekt. En dan is het niet mooi meer. Ja, die had weer een verhaal te vertellen. En die had een ander verhaal te vertellen. En dat merk je aan zijn gezicht en aan zijn rust in zijn lichaam. En hij ging weer lekker eten. En hij straalde. De Schutse Zorg is nu 2 jaar bezig de methode te integreren. Niet alleen verpleegsters, maar ook ondersteunend personeel wordt geschoold. Het kost veel tijd en energie, maar levert ook veel op, zeggen ze hier. De cliënten die voelen zich meer thuis, minder onrust, medicatie is minder. Ze willen niet meer echt weglopen, dus echt het dwaalgedrag neemt af. Ze slapen beter 's nachts. Dus het heeft heel veel voordelen. Ja. Je doet het wel netjes. Dat hebben we wel heel vaak gedaan, hè? En toch plekken. Een zonnetje vandaag. En de wind en sluierbewolking namen we daarom maar voor lief. Het werd 7 à 8 graden. Morgen begint droog met zonnige perioden. Later op de dag kans op enkele buien. En de temperatuur gaat wat omhoog. Na Zeeland nu, nieuwe Zeeuwen. En in deze aflevering zie je hoe vluchtelingen en hun buren contact maken. Oh, dank u. Ja, maar neem maar. Oké, oh. Neem maar eentje. Dat is goed. Hier opleggen, ja? Ja. En zijn naam is Hassan, hè? Hamza. Oh, Hamza, ja. Ja, dat nu. En meer nieuws vind je op onze website of in de app. Fijne avond.